Goedenavond allemaal, welkom hier in het Alzheimer Café. Welkom ook voor de kijkers thuis. Vanavond hebben we weer een nieuw café met een bijzondere gastspreker en een bijzonder onderwerp. Die ga je nog bewijzen, wou je? Ik zie. Ja, bijzonder hè. Ja. Het onderwerp van vanavond is wat is dementie en welke vormen zijn er? Bij ons is Jorg Fransen, naast mij Catherine. Wij gaan samen de vragen stellen. En we beginnen met Jorg. Wacht even. En hier staat Nicole Wijnhoven. Sorry. Welkom. Welkom, Jorg. Dankjewel. Jorg. Dank voor de uitnodiging. Ja, we hebben trouwens afgesproken voor de mensen, iedereen hier in het café ook aanwezig, dat we mogen tutoyeren. Ja, nee zeker. Graag zelfs. Prima, Ja. duidelijk. Ja. Jorg, jij bent klinisch geriater bij het Vicurie Medisch Centrum. Dat klopt. Klinisch geriater, vertel eens, wat is dat? Klinisch betekent dat we eigenlijk in het ziekenhuis werken, in de kliniek. En geriater is eigenlijk de dokter voor de oudere mensen. Gerias betekent ouderdom op zijn Grieks en iatrix betekent alles wat met de dokter te maken heeft. Dus eigenlijk de dokter voor de ouderdom in het ziekenhuis, klinisch geriater. Nou, dat is een hele heldere uitleg. Daar heb je eigenlijk ook al een beetje verteld wat je doet. Hoe komen mensen nou terecht bij jou? Dat kunnen verschillende manieren zijn. Vaak worden mensen verwezen vanuit de huisartspraktijk met een vraagstelling. Dat kan zijn geheugenproblemen of andere soort problemen. Als mensen meerdere problemen tegelijk hebben en er komen specialisten of huisarts komen niet precies uit van nou, wat is er nou het grootste probleem, dan komen ze naar mij. Ze kunnen ook in het ziekenhuis bij mij terechtkomen. In consultsferen dan, stel mensen liggen opgenomen op de afdeling interne geneeskunde en met een urineweginfectie en ze worden verward daarbij, een delier noemen we dat. Dan wordt wel eens mijn mening gevraagd over hoe kunnen we dat nou het beste aanpakken. En dat zijn de twee belangrijkste manieren op dit moment hoe mensen bij me komen. Bij jou terechtkomen. Ja. En dan zeg je gericht op ouderen. Voornamelijk wel, maar het kan inderdaad ook zijn als mensen wat jonger zijn met geheugenproblemen, die komen vaak ook bij de geriater. Okay. In het Vicurie. Andere ziekenhuizen hoeft dat niet altijd te zijn, dat is waar de interne afspraken zijn. Soms komen ze bij de neuroloog, soms komen ze in bij de internist. Maar vaak komen ze met geheugenproblemen wel bij de geriater. Ja. En is daar dan, misschien een beetje een rare vraag, maar zit er dan een soort van leeftijdsgrens aan of ligt het meer aan de problematiek die iemand ervaart? Er zit geen harde leeftijdsgrens. Nee, het is niet dat het per se 65 minnen dat die niet mogen komen. Nee. In het algemeen zien we wel wat oudere mensen, maar ik heb er ook een aantal gezien die jonger dan 65 zijn, die ook bij mij komen. Ja. En dat kan dan vaak dezelfde problematiek geven als mensen wat ouder zijn. Het is maar net wat het probleem is en waar ze op dat moment het beste af zijn. Ja. Dus ook jongere mensen komen vaak Is bij het mij. nou ook van dat je diagnoses dus stelt bij hele jonge mensen? Dat kan wel eens, ja. Ja. Komt voor. Mag dat een huisarts ook doen? Of ben jij dan echt de enige aangewezen persoon als geriater zijnde, zeg maar? Nee, iedereen mag een diagnose stellen die zich daar bekwaam toe voelt of die dat vaker gedaan heeft. Huisartsen mogen ook diagnoses stellen. Er zijn ook in het veld steeds meer specialist oudergeneeskunde. Even voor de terminologie uit te leggen. Klinisch geriater zit in het ziekenhuis. Specialist oudergeneeskunde zitten in de eerste lijn. Dus dat betekent bij de huisarts. Maar ook bijvoorbeeld aan het verpleeghuis gekoppeld. Maar dus ook in de eerste lijn in de huisarts komen ze op huisbezoek en die kunnen ook een diagnose stellen. Vaak als het ingewikkeld wordt of als het verhaal niet passend is of er is aanvullend onderzoek nodig. Het beeld is niet helemaal meteen duidelijk. Dan wordt er wel eens verwezen naar het ziekenhuis voor wat beeldvorming, scan, bloedonderzoek. Soms ook wel belangrijk om te doen. En eventueel ander aanvullend onderzoek. Ja. Is het nou ook zo van dat jij dus een diagnose stelt? Met wie werk jij dan allemaal samen binnen het ziekenhuis om een diagnose te stellen? Soms doe ik het alleen samen met de verpleegkundige. Vaak zelfs. Maar we werken ook nauw samen met de klinische neuropsychologie. De neuropsychologen die soms aanvullende testen doen als er onduidelijkheid is, of welk profiel het is, of het wel een geheugenstoornis is, of toch iets anders. En dan werken we daarmee samen. Soms verwijs ik mensen naar de neuroloog voor een ruggenprik. Komt minder voor, maar in uitzonderlijke gevallen doe ik dat wel. En alle specialisten in het ziekenhuis die er nog meer bij betrokken zijn, als bijvoorbeeld lichamelijke dingen uitkomen. Want ik kijk mensen altijd van A tot Z na. Mensen met geheugenproblemen, daar kan ook iets lichamelijks onder zitten. En soms vinden we bijvoorbeeld een ernstige hartritmestoornis, mensen naar de cardioloog moeten, ik zeg maar wat. Dus er zijn soms
komen er meerdere, gaat er van alles gebeuren na zo'n bezoek. Maar vaak is het ook duidelijk. En dan zien we mensen 1 of 2 keer en dan spreken we goed, kijken we ze goed na. Maar dan kan ik samen met de verpleegkundige vaak al de diagnose stellen. Ja. En Uiteraard als je dan... met de mantelzorger, hè, of met de mensen die erbij zijn die een goed verhaal erbij kunnen geven. Ja. Dat is natuurlijk ook belangrijk, hè? Voor het complete beeld. Voor het complete beeld, ja. En als je dan een diagnose hebt gesteld, blijven mensen dan daarna ook nog bij jou komen? Of gaan ze dan door naar een andere arts bijvoorbeeld? Dat ligt er net aan. Als het nodig is dat ze bij mij terugkomen, als wij medicatie in gaan stellen, wat lang niet altijd gebeurt, dan komen ze bij mij terug. Maar heel wat, ik kom daar denk ik wel op terug, maar er zijn hele grote groepen mensen die niet echt baat hebben bij de medicatie die er op dit moment voorhanden is. En die hoeven dan ook niet per se bij mij terug te komen. Die gaan dan vaak verwijzen weer terug naar de huisarts of naar de specialist oudergeneeskunde. Of de trajectbegeleiding altijd, van hulp bij dementie. Naar de trajectbegeleiding van hulp bij dementie, ja. Je had het toen straks nog over een neuropsycholoog. Ja. Nou zijn wij een beetje erin gewend, hè? Maar wat houdt het in? Dit is een psycholoog psychologen die kijken naar hoe gaan mensen om met elkaar gedrag, hoe met geheugen. Maar de neuropsycholoog is gespecialiseerd in alles wat met neurologie, alles met de hersenen en zenuwen te maken hebben in combinatie met gedrag. En dat is eigenlijk een neuropsycholoog. Wat hij dan in de praktijk doet, is eerst een gesprek met mensen, als ik ze verwijs naar de neuropsychologie. En na het gesprek, dat duurt ongeveer 3 kwartier tot 1 uur, dus er wordt ook goed gesproken met jullie. Het verhaal goed aangehoord. En daarna komen er meestal een dag daarna, of een week daarna, gedurende 2 uurtjes van verschillende testen. Het klinkt als testen, maar het zijn eigenlijk puzzels, vraagstukken die opgelost moeten worden. Om een beetje een beeld te krijgen van, hoe erg is het? Valt het mee? Valt het toch niet zo mee? En waar past het dan bij? Oké. Goeie uitleg. Ja, denk het wel. Maar we hebben het vanavond over de vormen van dementie. Ja. Nou, en daar zijn er heel veel van, denk ik, of niet? Daar zijn er meerdere van en er zijn er een aantal bekende. Ja. We hebben het over dementie en ik weet niet of iedereen in de zaal het weet. Dementie is het syndroom. Dat betekent, het kan door meerdere ziektes veroorzaakt worden. Dus soms zeggen mensen, is het nou dementie of is het nu Alzheimer? Maar Alzheimer is de grote ziektemaker eigenlijk van het dementiesyndroom. En wat is het dementiesyndroom? Ik doe wel een beetje als een paraplu, hè? Zo moet je het maar zien. Er hangen allemaal ziektes onder die het kunnen veroorzaken, maar de paraplu is het syndroom. En dat betekent dat mensen zoveel last hebben van bepaalde verlies van hersenfunctie. Geheugen is een belangrijke hersenfunctie, maar ook een stukje taal, gedrag, oriëntatie en plannen en uitvoeren. Dat zijn vaak de 5 belangrijke hersenfuncties. Dat is minimaal 2 van de 5 het niet meer zo goed doen. Plus er is sprake van moeite om de dag zelfstandig door te komen, zonder wat hulp van buitenaf. Dat noemen we een dementiesyndroom. En er zijn een aantal ziektemakers. De bekende 70% van alle mensen met het dementiesyndroom hebben de ziekte van Alzheimer. 15% vasculair. En daartussen hebben we nog een heel deel ook een mengvariant. Dus een stuk Alzheimer met ook wat vasculaire componenten. Dat gaat toch, 30% van die mensen mixen dat. Dan heb je nog 15% over en dat is een beetje een restgroep, waarvan er 7-8% Lewy body Parkinson is, 3-4% frontotemporale dementie. En blijft een heel klein percentage over van een heel aantal verzameling van hele zeldzame ziektes. Nou had je het over vasculaire. Vasculair betekent vaten, vaatbeschadigingen. Dat kan zijn na een herseninfarct, dat je zoveel verlies hebt van geheugen of van uitvoerende functies of van taal. En mensen die niet meer uit hun woorden komen en daardoor, en met nog een ander domein wat ik net al noemde, het daarna zelf niet meer redzaam zijn. Dat kan leiden tot een vasculaire dementie. Of als er een chronische opeenstapeling is van de vaatverkalking in de hersenen, waardoor de prikkel van A naar B gewoon wat langzamer gaat en steeds langzamer gaat, waardoor ze ook moeite krijgen met het geheugen bijvoorbeeld. Ja. En is het belangrijk om te weten welke vorm van, welke ziekte zeg maar onder hoe zeg je dat nou, het dementiesyndroom hangt? Dat kan belangrijk zijn. Ja, in een laat stadium is het niet meer zo belangrijk. Dan ga je gewoon behandelen wat er speelt, waar de mensen de meeste last van hebben. Maar wat een vroeger stadium is, kan het wel belangrijk zijn om te weten van, nou, waar kijk ik tegenaan? Wat is de prognose?
En zelfs dat kun je niet weten als er een ziekte is, hoe precies de prognose is. Je geeft een beetje een richting. Maar ook qua behandeling, ja, mensen met vasculair moet je toch kun je wat strenger zijn, zeker in het beginstadium vasculaire dementie. Wat is het cholesterol? Wat is de bloeddruk? Heeft mensen bloedverdunners? Hebben ze daar wel of niet baat bij? Mensen met Alzheimer hebben bijvoorbeeld kunnen medicamenten krijgen om de ziekte toch wat af te remmen. Pleisters, tabletten. Zeker in het beginstadium van Alzheimer kan dat effect hebben. Ja, kan dat, hoeft lang niet. Ongeveer 1 op de 3 heeft er effect van en 2 op de 3 heeft er eigenlijk geen echt effect van. Wat is nou het verschil in die grote vorm van Alzheimer-dementie en vasculaire? Wat ik altijd weet is dat Alzheimer-dementie geleidelijk gaat. Ja. En vasculair, zo, een stapje omlaag en dan weer een stapje omlaag. Ja, dat klopt. Kun je daar de verschillen goed in aangeven? Alzheimer-dementie, om daarmee te beginnen. Alzheimer begint inderdaad, gaat heel geleidelijk. Het begint vaak met het korte termijn geheugen. En hoe werk je dat korte termijn geheugen? Dingen worden moeilijker opgeslagen. Patiënten vragen dingen dubbel. Hoe laat is het? Hoe laat moeten we bij de tandarts zijn? En een uur later, hoe laat moeten we bij de tandarts zijn? Dat soort voorbeelden. Vertellen ook vaak dingen dubbel. Dus dan hebben ze een mooi verhaal en een uur later in het bezoek gaan ze het verhaal nog een keer vertellen en nog een keer. Dat is typisch een voorbeeld van korte termijn geheugenproblemen. Vaak hebben mensen met de ziekte van Alzheimer het vaak in het begin helemaal zelf niet zo in de gaten. De omgeving merkt het eerder dan de patiënt zelf. Dat is vrij typisch. En daarna kan er van alles komen. Het kan zijn dat mensen last krijgen van plannen, dat ze dingen niet meer goed uitgepland krijgen. Het kan zijn dat ze moeite hebben met taal, dat ze dingen dat ze niet meer goed op de woorden komen van hoe heet dat ook alweer en dit en dat en dit is en dat. Dat wordt dan heel vaak genoemd in een zin. Dus en die 2 dingen komen dan vaak naast de geheugenproblemen vaak voor. En dat gaat heel geleidelijk. Dat duurt jaren en jaren voordat eigenlijk pas de eerste symptomen opkomen en nog jaren verder voordat soms mensen het echt zelf in de gaten hebben. Het Alzheimer-proces duurt ongeveer 15 jaar en 7 tot 8 jaar voor de diagnose hebben mensen begint dat al langzaam. In de eerste 5 jaar hebben mensen überhaupt nergens klachten van. En in die laatste paar jaar voor de diagnose beginnen langzaam klachten te komen. En heel subtiel en in het begin valt dat niet op, want ze worden wat ouder, dus we kunnen wat vergeten. En dat is op zich, dat kan. Maar soms wordt het dan langzaam erger en erger en erger in een tempo wat je normaal niet verwacht van normale ouderdom. En dan zou het dus heel goed Alzheimer kunnen zijn. Vasculair tegenover is vaak, begint wat acuter soms, maar hoeft ook niet. En mensen beginnen vaak met niet meer op woorden komen. Dat is het eerste symptoom. Of dat ze langzamer worden. Dat hoor je ook heel vaak. Mensen worden langzamer, komen niet meer tot een actie, worden apathisch, zoals het heet. Gedragsmatige verandering, gaan een beetje met de handen over elkaar op de bank zitten. Ze geloven het allemaal wel, het zal allemaal wel. Maar ik maak me niet meer zo druk om. Iedereen denkt, meneer of mevrouw heeft een depressie misschien. Maar als je een vrouw bent die somber, nee, ik vind het wel goed. Dat is dan vaak iets wat veel gehoord is. En als je dan iets moet laten oplossen, duurt het allemaal heel lang voordat ze bij een oplossing komen. Dus traagheid in denken, traag in handelen, tot weinig komen. En moeite met taal, dus woordvindingsproblemen. Dat zijn vaak de eerste dingen bij vasculair, als dat ook begint. En op een gegeven moment, en een andere dag, is dat veel erger. En de volgende dag kan het weer wel beter zijn. Dus vasculair wisselt ook meer. Maar op een gegeven moment komt er een knik, vaak als mensen ziek worden, blaasontsteking krijgen of misschien weer een TIA krijgen. En dan blijven ze weer lang op dat niveau doorgaan. En op een gegeven moment komt er weer een trapje. En dat is wat onvoorspelbaarder. Je weet bij vasculair gewoon soms niet goed hoe dat gaat. Sommige mensen zijn 10, 15 jaar stabiel. Kan. En sommige mensen zijn met 2 jaar heel snel. Dat is wat onvoorspelbaarder. Okay. Ja. En je kunt ook meerdere vormen van dementie tegelijk hebben. En het hebben. kan ook door elkaar gaan. En dan wordt het helemaal ingewikkeld. Ingewikkeld, ja, dat snap ik. Ja. En dat kan ook langzaam gaan, dat kan snel gaan. Meestal krijg je een combinatie van, dus bijvoorbeeld en wat korttermijnproblemen en wat trager worden in oplossen en wat trager aan denken. Ja, dat gaat vaak samen. Ja. Als je dan denkt aan Parkinson-dementie, wat is dat? Nou, jij hebt een Parkinson-dementie, dus echt specifiek mensen met de ziekte van Parkinson, die dan na zoveel jaren last krijgen van het geheugen. Dus het begint met Parkinson? Het begint altijd met Parkinson. Oké. En je hebt Lewy body dementie, dat kan ook. Dan begint het samen. Dan krijg je en Parkinson-verschijnselen en geheugenklachten tegelijk. Maar vaak begint dat met hele levendige dromen, nachtmerries, hallucinaties in de avond. Hallucinaties betekent, mensen zien beelden
die andere mensen niet kunnen zien. Dus de patiënt ziet dan beelden die mantelzorgers bijvoorbeeld niet kunnen zien. Waar in donkere hoeken van de kamer kan heel akelig zijn. En mensen hebben ook vaak dat ze anders gaan ruiken, hoor ik heel vaak. Dat is vaak een vroeg symptoom. Levendige dromen, ook wisselend beeld. Dus de ene dag gaat het heel goed met geheugen, en de andere dag gaat het helemaal niet goed met geheugen. Dus het lijkt een beetje een vasculair profiel te hebben, mensen met Lewy body. Maar ze krijgen ook echt Parkinson trekken. Dus de Parkinson trekken, de tremor, het stijve lopen. Dat rennen op een gegeven moment? Ja, de kleine pasjes die niet meer goed stil kunnen staan, maar dat is vaak pas wat later hoor. Het begint vaak heel subtiel. En dan moeten we altijd uitsluiten dat er vasculaire schade is. Want heel veel mensen lijkt het een Parkinson-beeld te zijn, maar dat betekent dat er heel veel vasculaire schade is. En dan krijg je ook een soort vasculair Parkinsonisme. Dus het lijkt op Parkinson, maar dat is een vasculaire schade. Nou ja, kortom, het is nog wel eens ingewikkeld. Ja, maar dat is aan jullie, hè? Om dat te onderzoeken van... Als er specifiek vragen, of, dan is het aan ons. Oké. Ja. Hey, en dementie kan ook op jongere leeftijd voorkomen. Komt dat vaak voor? Het komt wel eens voor, maar het komt voornamelijk bij de oudere mensen voor. Ongeveer, op dit moment zijn in Nederland 290.000 mensen met een dementie. En van die 290.000 zitten er maar 15.000 die jonger dan 65 zijn. Dus onder de 65 is relatief zeldzamer. Ja. En is dan die verdeling zeg maar, over die vormen van dementie hetzelfde? Of, Er zijn een aantal... Alzheimer komt op jongere leeftijd vaker voor als er een genetische, dus betekent een erfelijke component in zit. Er zijn bepaalde families waar Alzheimer heel veel voorkomt. En op jonge leeftijd hebben bepaalde echt specifieke genafwijkingen. En die krijgen, ongeveer de helft van de familie krijgt dan voor een 50ste al Alzheimer. Dat is gelukkig maar heel zeldzaam. En een andere vorm die vaak voorkomt op jonge leeftijd is de frontotemporale dementie, FTD. En dat begint meestal tussen je 50ste en je 70ste. Dus de grootste groep zit onder 65, dus relatief jong. Ja. Maar je hebt het net over FTD, frontotemporaal dementie. Ja. Kun je daar wat van vertellen? Wat komt er dan naar voren? Wat dan het eerste opvalt, dus een paar procent van alle dementie, frontotemporale dementie. Wat daar vaak begint is gedrag. Mensen gaan vaak zich anders gedragen. Dat begint het, dat is het eerste wat echt opvalt. En het kan heel subtiel zijn. Het kan zijn dat mensen heel gemakzuchtig reageren op heftig nieuws van de partner. Ik had bijvoorbeeld een patiënt die vertelde dat de partner had dan een week geleden te horen gekregen dat ze borstkanker had. En de man had een beetje liggen grinniken. Dat is natuurlijk een vrij vreemde reactie van iemand. Die, normaal ben je dan verdrietig of ben je geschokt. Maar je gaat niet grinniken, een beetje lacherig doen. Dat is vreemd. Of een andere patiënt weer, die begon haar kleinkinderen uit te schelden op een onpasselijke manier. Echt een scheldwoorden, zelfs te slaan. Gewoon uit het niets, zonder dat ze het ooit deden. Hele lieve kleinkinderen, maar in één keer niks konden ze goed doen. Ja, dat is ook een subtiel symptoom. Of in dit geval misschien wat minder subtiel als je gaat slaan. Ja. Maar dat zijn natuurlijk heftige dingen. En eetgedragingen kunnen anders worden. Ik heb een man gehad die overal mayonaise op deed. Bij alles ging er echt klodders, liters mayonaise overheen. Terwijl, een broodje pindakaas en mayonaise kan lekker zijn. Maar als je overal mayonaise op doet, zelfs op je tandenborstel met tandenpoetsen, dan wordt het wel heel bijzonder. Ja. Het is in ieder geval gedrag dan waarvan de omgeving denkt, dat is vaak wel. Dat is heel gek. En het geheugen is nog vaak hartstikke goed. Het geheugen is pas heel laat het probleem bij mensen met frontotemporale dementie. Dus het wordt ook relatief wat later gevonden. Het is ook een stuk moeilijker om het te vinden. Want soms kan het ook een psychiatrische ziekte zijn. Manische stoornis bijvoorbeeld kan ook. Manisch betekent dat mensen heel overenthousiast, heel druk, heel veel energie krijgen. Waarvoor ze misschien eerst een depressie hadden en dat wisselt af naar een bipolaire stoornis. Dat kan ook een lijken op een frontotemporale dementie. Dus dat is altijd maar, je moet altijd heel goed kijken wat het is. Dus vaak duurt het wat langer, hebben ze wat meer onderzoek nodig. Bepaalde scans kan, soms ruggenprik kan. Vaak krijgen ze een bezoek aan een psychiater tussendoor wel een keer, is de ervaring. En dan meestal duurt het toch wel een half jaar, zeker voor je diagnose echt helemaal rond hebt. Ja. Want
nou heb je het specifiek over die FTD. Ik denk aan zo'n Erasmus ziekenhuizen. Hè? Ja, die zijn expert. Ja. Zijn die dan expert voor een bepaalde vorm? Of hoe moet ik dat zien? Erasmus heeft zich gespitst op de frontotemporaal dementie. Klopt. Okay. Ja, dus als het heel lastig is, zeker als mensen heel jong zijn of we komen er soms niet goed uit, kunnen we wel eens een second opinion, zoals het heet, een tweede mening, op het Nederlands, vragen. Aan in dit geval het Erasmus ziekenhuis als het om FTD gaat. Ja. Okay. Ja. Het kan ook bij andere vormen, als je twijfelt, bijvoorbeeld dat we doorsturen naar Nijmegen, naar Radboud, zo'n academisch centrum, die soms nog wat verder kunnen kijken als er echt twijfels zijn, wat het is en wat we eraan kunnen doen. Okay. Best puzzelen soms voor jullie ook, begrijp ik. Soms wel, ja. Vaak niet. Vaak is het, na 2-3 keer praten en goed observeren, goed luisteren vind ik heel belangrijk. Hè. Mensen vertellen heel vaak wat je hebt. Als je maar goed luistert, dan kom je er vaak uit. Dus 80-90% van alle patiënten die ik krijg met geheugenproblemen, komen er relatief samen uit. Alleen soms, 10-20% hebben wat extra aanvullende onderzoeken nodig. En een paar procent wat heftiger aanvullende onderzoeken, dus de ruggenprik of bepaalde scans, maar dat komt minder voor. Ja. En dan heeft iemand een diagnose gekregen. Ja. En dan? Dan krijgt hij medicijnen en dan is nee, alles weer... Nee, helaas. Helaas, hè? Nee, Ja. Nee. Het ligt natuurlijk aan welke oorzaak van een dementiesyndroom er is. En ook hoe de patiënt eraan toe is. Wie ervoor de patiënt zorgt, dat vind ik heel belangrijk. De sociale kaart. Hè. Dus wie zijn de mantelzorgers? Is er een partner? Zijn er kinderen die betrokken zijn? Of staat er iemand helemaal alleen voor? Dat wil nog wel heel veel uitmaken. En is er ondertussen, zijn er andere grote problemen gekomen? Zijn mensen bijvoorbeeld flink afgevallen? Dat soort dingen. Daar moeten we ook allemaal naar kijken. Ik stuur je altijd naar jullie door, naar Hulp bij Dementie. Een hele goede organisatie hier in de buurt. We werken heel nauw samen. Steeds beter, denk ik. En ja, dat werkt super. Daar ben ik heel blij mee. Laten we dat voorop stellen. Wederzijds. Ja. Wederzijds, ja. Ja. Ja, dus bij je beroepsmatig, ja. Dus dat is heel belangrijk. Mensen met Alzheimer in het beginstadium kunnen... Ik wil heel veel vertellen, merkt u, een half uur, hè, dus daarom praat ik zo snel. Hè. Er is zoveel te vertellen over deze ziekte. Hè. Ik kan er een hele avond mee vullen, dat gaan we ook doen. Maar mensen met de ziekte van Alzheimer in het beginstadium kunnen medicatie krijgen om de ziekte wat te vertragen. Ik zeg altijd, de vertraging is ongeveer 9 maanden, maar ongeveer 1 op de 3 mensen werkt die vertraging. 2 op de 3 mensen weten we niet zo goed of dat echt geholpen heeft. Maar je weet van tevoren soms nooit bij welke groep je hoort. Dus je gaat altijd goed nadenken, hebben mensen daar baat bij? Maar er zijn ook bijwerkingen, gewichtsverlies, hartritmestoornissen. En als je eenmaal gaat stoppen, dan gaan mensen toch een knik krijgen. Dan zijn ze vaak toch even iets sneller achteruit. En dat is soms heel erg schrikken voor mensen zelf en ook voor de mensen om heen en de omgeving. Dus daarom gaan we altijd goed van tevoren afwegen, moeten we dat doen of moeten we dat niet doen? Dus dat is een onderdeel wat we kunnen doen. Dat hoeven niet alleen wij als geriaters te doen. Dat kunnen ook theoretisch mogen dat andere dokters ook voorschrijven die daar ervaring mee hebben. Er zijn huisartsen die er ervaring mee hebben. Specialist oudergeneeskunde hebben daar ervaring in. Sommige neurologen hebben daar ervaring in. Maar het VQRI doen het grootste deel van deze patiënten met beginnende Alzheimer met medicatie zitten bij ons bij de geriatrie. Ja. En die vervolgen dan 2 keer per jaar, soms 1 keer per jaar, ligt er bij het aan hoe het gaat. Komen ze terug, kijken we even of er belangrijke bijwerkingen zijn. Zo nee, kunnen we doorgaan. Zo ja, dan moeten we stoppen. Als je kijkt naar de ziekte van Alzheimer en je maakt een scan, wat zie je dan gebeuren? Hersenen krimpen. Voornamelijk, krimpen? Ja, hersenen worden kleiner, dus dat noemen we atrofie. Hersenen worden kleiner, krimpen. Echt een beetje de mooie druif, die wordt langzaam een krent. Dat zie je overal, komt er ruimte. Ja, en je hoort ook wel eens van eiwitafzetting. Kun je niet op de scan zien, maar dat is eigenlijk de ziekte van Alzheimer betekent. Er komt een giftig eiwit in de hersenen, die hersenen afbreekt. Dat is eigenlijk de hele makkelijke uitleg wat de ziekte van Alzheimer is. En dat is giftig, dat eiwit. En alles wat giftig is, dat zorgt voor afbraak. En afbraak, dat zie je dat dingen kleiner worden. Ja. Okay. Ja. En als je denkt aan vasculaire dementie, hoe ziet het er dan uit? Kan ook uiteindelijk wat krimping geven, maar wat het allerbelangrijkste is vaak de vasculaire schade, de vaatbeschadiging, een herseninfarct. En daarbij ook vaatkalk zien je als soort witte afzetting op de scan.
laat dat meestal ook zien aan mijn patiënten. Draai ik het beeldscherm om en zeg kijk, de witte remsporen over uw hersenen. Dat is vaak de vaatverkalking die we zien. En dat is vaak ook de verklaring dan van de geheugenklachten. Ja. En hoe ziet het er dan uit bij Lewy Body waar je het over had? Lewy Body zie je niet op de scan. Nee, niet op de normale scan. Je kunt eventueel een aanvullende scan maken om je dopaminesysteem in kaart te brengen. Een DAT-scan noemen we dat. Maar dat... ik had dat in één zin. Maar dat wordt weinig gebruikt. Vaak is het op basis van je hoeft het niet te gebruiken voor de diagnose. Het kan aanvullend zijn. Ja, vaak doe je het op basis van klinisch beeld. En om het af te maken, Parkinson, wat zie je dan? Hetzelfde als Lewy Body, zie je niet op de scan. Welke ziekte je wel op de scan ziet, is frontotemporaal dementie. Ja. Dan zie je heel duidelijk in de frontale kant, dat betekent fronto betekent voor, temporaal betekent zijkant. Ja. Dus je ziet de voor- en de zijkant van de hersenen worden kleiner. Meer dan de rest van de hersenen. En dat is ook een belangrijk aspect bij je diagnose. Die moet je altijd hebben, anders mag je de diagnose niet stellen. Dat is een goede vraag inderdaad. Ja. En medicijnen, gaf je net al aan, kan soms wat vertraging geven. Ja. Is van tevoren lastig te bepalen of dat wel of niet gaat gebeuren. Of misschien wel helemaal niet te bepalen. En zijn er andere dingen die iemand kan doen om het te remmen bijvoorbeeld? Zeker, ja. Medicijn is maar een klein deel van de behandeling. Ik vind het allerbelangrijkste is de zorg eromheen goed hebben. Dat betekent... Dat er mensen zijn, mantelzorgers of professionals, die een oog in het zeil houden, die behandeling, die voor de patiënt kunnen zorgen. En nog belangrijker is dat er gelet wordt op de basale dingen. Dat betekent goed eten, voldoende drinken, goede dag-nachtritme, lichaamsbeweging en sociale interactie. Dat betekent mensen moeten niet gaan terugtrekken achter de geraniums, achter de televisie. Veel zitten, weinig prikkels, alleen maar beeldbuisprikkels. Dat zijn geen prikkels, want de televisie is hersendodend echt. Het belangrijke is dat mensen eruit gaan. De vrije wereld in, als het kan, samen met anderen. Daarom hameren we soms toch wel op dagbesteding. Ja. De dagbesteding is voor de sociale prikkels heel belangrijk. Dat is voor het samen eten vaak al heel belangrijk. Dus voor even uit het huis, even ergens anders zijn, andere mensen. Heel belangrijk. En de hersenen reageren daar ontzettend goed op. Dus... Als je dat zo advies geeft aan de familie of aan de persoon in kwestie, wordt dat meteen opgevolgd? Soms wel. Ja, dat is een hele belangrijke. Hele goede vraag. Ja, nou, soms wel. Soms vaker is het begin een beetje wat weerstand. Ja. Dat kan te maken hebben met, tuurlijk, dus vaak schrikken. Van, heb ik dat? Heeft mijn moeder dat? Heeft mijn partner dat? En dan komen heel veel vragen tegelijk. Maar als dat eenmaal is gaan liggen vaak, dan kon er toch wel... Er is er opening voor allemaal dit soort adviezen. En zeker ook jullie van Hulp bij Dementie, die mensen thuiskomen na de diagnose. En na een aantal weken komen jullie thuis. Dan is het even wat gezakt. En dan worden dit soort dingen nogmaals benadrukt. En vaak, als je 2 keer hoort, herhaling, de kracht van herhaling zorgt ervoor dat het wat beter landt, denk ik. Ja. Ik kan me ook wel voorstellen, Jorg, als... iemand bij jou komt en een mantelzorger, die dan nog geen mantelzorger misschien is, maar zit daarbij. Degene om wie het gaat, die dementie heeft, die moet zich best wel kwetsbaar opstellen bij jou. Hè? Want je vertelt eigenlijk allemaal dingen aan jou die niet meer lekker lopen, om het zo maar even te zeggen. Ja. Ik kan me voorstellen dat dat voor de mantelzorgers ook best wel lastig is. Omdat zij wellicht het gevoel hebben dat ze hun partner of hun moeder of mijn vader of wie dan ook een beetje afvallen, zeg maar. Herken je dat? Ja, ik snap heel goed wat je zegt. En hoe kun je daar nou mee omgaan? Want het is voor allebei natuurlijk dus voor iedereen heel ingrijpende... Het is voor allebei heel moeilijk, ja. En dat is ook in het begin helemaal niet makkelijk. En je merkt daarna ook dat er... Ik begin altijd met een stukje vertrouwen bij allebei. Dus we beginnen niet meteen, hoppakee, tjak, zeg het maar. Maar het gaat een beetje vertrouwen winnen, even rustig praten. Dat is mijn intentie in ieder geval. En daarna... na het gesprek met allebei, want we beginnen met allebei, want het is wel zo eerlijk dat ik allebei, meestal komen mensen met z'n tweeën spreek. En na een tijdje, dan ga ik de patiënt onderzoeken. En dan gaat vaak de verpleegkundige beginnen met even een hartfilmpje maken, want als de medicatie komt vind ik dat belangrijk, dan moet er een hartfilmpje zijn. Even een paar metingen doen. En dan heb ik een paar minuten met de mantelzorger alleen.
En dan vraag ik altijd aan de patiënt, vindt u het goed als ik met uw mantelzorger nog een paar minuten praat over hoe het thuis gaat en ook over u? En dan meestal vinden mensen dat, zeker na dat half uur, 3 kwartier, als we al gesproken hebben, dan is er vertrouwen genoeg en dan vindt eigenlijk... Ik heb pas 1 keer meegemaakt dat iemand het per se niet wilde. Maar daarna, ja, dan is het vertrouwen er en dan is dat ook oké. Ja. En voor de mantelzorgers in dit geval zelf, heb je daar dan tips voor? Want ik kan me voorstellen dat zij misschien thuis anders... ik weet niet of dat voorkomt hoor, maar misschien een boze partner hebben die dan thuis zegt... Ja, hallo, wat heb jij nou allemaal over mij zitten vertellen? Mm-hmm. Is dat ook een kwestie van vertrouwen of hoe... Ja, ik kan me voorstellen dat een mantelzorger soms in een spagaat zit. Want ja. Nee, dat snap ik. En dat is ook moeilijk, hè. Dus ik denk ook niet dat altijd dit te voorkomen is. Nee, hè? Want het is een kwetsbaar onderwerp ook. Kwetsbaar onderwerp. En mensen, want je moet het gaan hebben over dingen die niet goed gaan. Ja. En dat is vaak heel moeilijk, hè. Want niemand wil de vuile was buiten hangen. Of niemand wil de partner afdoen. Ja. En die patiënt zelf weet vaak ook wel dat het niet zo goed gaat. Niet altijd, maar soms ook wel. En dan, dat is toch moeilijk, dat snap ik. En ik snap ook dat dat misschien wat tijd vergt. Of misschien dat we nog een tweede keer moeten praten op een ander moment. Of dat we telefonisch soms wat dingen moeten doorspreken. Maar iedereen is natuurlijk vrij om te vertellen wat hij wil. Ja. En ik zet niemand de mes op de keel van nu ga je vertellen anders dan. Hè? En begrijp dat jij ook vooral tijd investeert dan om vertrouwen onderling te krijgen. En er zal lang niet alles genoemd worden. En soms zijn een aantal voorbeelden genoeg, hoef ik niet alles te weten. Hè? Ik bedoel, sommige dingen zijn ook gewoon privé. Ja, precies. Als het niet nodig is. Ja, zeker. Hoe lang komen ze bij jou, zo'n beetje? Qua termijn, dus de diagnose is door jou gesteld. Het is afhankelijk van, gebruiken ze wel of geen medicatie, wat ik van jou beluisterd heb. Ja. Maar wat is ongeveer zo'n traject als ze bij een klinisch geriater komen, lopen? Goeie vraag. Nogmaals, het ligt er heel erg aan wat er is, wat er speelt. En hoe ingrijpend is wat we kunnen doen. Mm-hmm. Soms kunnen we niet veel betekenen in het ziekenhuis. We moeten zo snel mogelijk zorgen dat ze op de goede plek komen waar er wel goed voor ze gezorgd wordt. Dat betekent niet altijd meteen opname elders, maar het kan wel zijn dat er in de thuissituatie van alles moet geregeld worden. Dan hoeven ze niet per se niet heel vaak bij mij terug te komen na een diagnose. Heel veel mensen komen eigenlijk nooit meer terug na de diagnose. Mm-hmm. Want dan heb ik via ergotherapie. Ergotherapie is ook heel belangrijk in de regio, of overal in Nederland natuurlijk. Mm-hmm. Die bij mensen thuis kunnen komen om te kijken van, hoe gaat het? Wat kunnen we verbeteren? Hoe kunnen we de mantelzorg ondersteunen? En die zijn ook een heel belangrijk aspect hierin. Mm-hmm. En die zorgen thuis dat het nog heel lang goed gaat. En dan via jullie, als er dan zorg uitgebreid moet worden, dan zijn jullie spinnend web. En als er dan problemen komen, dan schakelen je naar ons. En dan via die weg komen ze dan na zoveel tijd nog een keer terug. Ja. Mijn collega's laten soms ook patiënten een half jaar een keer terugkomen om te vragen hoe het is. Maar vaak als dat goed gaat, dan sluiten zij het ook af. En dan horen ze wel op het moment dat er problemen zijn, ze terugkomen. Ja. Dus vaak hoeven mensen helemaal niet zo vaak naar het ziekenhuis te komen als ze diagnose krijgen. Soms wel natuurlijk, als ze medicatie krijgen of als dat heel moeilijk gaat, of er specifieke problemen zijn, als mensen wat jonger zijn, dan komen ze vaak al wat vaker bij ons terug. Ja. Ik denk dat we langzamerhand naar een afsluiting gaan voor deze opname. We gaan dadelijk in het Alzheimer Café hier bij de mensen nog verder. Daar kunnen zij nog vragen stellen aan jou. Vast nog heel vragen zijn. Ja, inderdaad. Ja. Waar we nog het thuisfront even over willen berichten is dat we 9 mei wederom een Alzheimer Café hebben hier. En dan gaat het over bewegen op muziek. Wat doet dat met je brein? Beste mensen, hartelijk dank voor het kijken. En graag tot de volgende keer. Nicole, nog iets toe te voegen? Nee, bedankt voor je heldere uitleg. Graag gedaan. Heel erg bedankt, voor de tijd die je genomen hebt. En ik hoop dat het voor iedereen waardevol is geweest, ook thuis. En hier praten we dadelijk nog met elkaar even verder. Prima, dankjewel.